Ja, daar staat een grote welkom op. Kom, we gaan naar binnen. Wijtje Rock 2023. Beste kijkers, welkom hier bij in IJsendijken, bij Wijtje Rock, eind juli 2023. En we staan hier bij een echte vedette en die heeft net een sprankelend optreden gedaan. We gaan even vragen hoe ze heet en waar ze woont en waar ze vandaan komt en zo. Hoi, ja, ik ben Rosanne en ik kom uit Sluis. Dus hier iets verderop en ik ben singer-songwriter en ik maak Nederlandstalige muziek. Prachtig. We hebben net genoten. Het publiek ging wel uit een dak, hè? Want ze begonnen mee te applaudisseren en te juichen. Ja, zeker. Het was superleuk. Superleuk als het publiek leuk meedoet. Ja. En dat geeft ook een goed gevoel als je op het podium staat. Dus. Ja, nou, een echte V. Geldermond heeft jou een aantal keren gevolgd natuurlijk. Ik hoorde net bij de aankondiging The Voice van Vlaanderen, Concert at Sea en Wijtje Rock. En mag je zelf vertellen wat ik allemaal nog niet genoemd heb? Vestrock ben ik ook nog geweest. Even denken hoor. Eindeloos Eiland Festival. Bevrijdingsfestival. Stripfestival in Knokke-Heist. Ja, ik weet het joh. Zeg, hoe ben je zo gekomen om artiest te worden en zangeres? Nou ja, omdat het hetgene is wat ik echt graag doe. Ik krijg er echt energie van. Ik vind het super leuk om te doen en ik vind het leuk ook om. Het mooie van muziek is dat muziek mensen bij elkaar brengt. En ook op zo'n festival zie je dat. Maar ook al tijdens je optreden zelf merk je dat mensen gewoon vrolijk zijn. Gewoon, je merkt gewoon dat het iets doet met mensen. Het brengt gewoon mensen bij elkaar. Ja, dat klopt hè. Zeg, jouw band, hoe ben je er eigenlijk aangekomen? Want daar ben ik zo benieuwd naar. Ze hebben mij een berichtje gestuurd. Naar aanleiding van The Voice dat ze me gezien. En ze komen allemaal uit Zeeland, maar allemaal aan de overkant. Voor ons dan althans. Ja. En toen dacht ik, even kijken of het klikt. En het klikte supergoed. Ze hebben ook echt dezelfde stijl. Die past bij mij. En dat was gewoon een supergoeie match. En nog steeds, want we zijn nog steeds aan het optreden samen. 3 maanden geleden heb ik samen met Peter Slager, de bassist van Bluff, heb ik een writing sessie gehad, dus samen om te schrijven. En daar hebben we samen een nummer geschreven, genaamd De Trein. En ik ben daar heel blij mee hoe dat geworden is. En die heb ik net ook gespeeld. Nou, ik kom zelf uit Hulst, maar ik ben nog gek op het strand in Groede. En als laatste lied, dat ging iedereen uit zijn dak, was de Avondzon, hè? Ja. Vertel. Ja, Avondzon heeft toch wel een bijzonder plekje in mijn hart. Ik heb dat eigenlijk geschreven als een soort van ode aan de Zeeuwse kust. Waar ik ben opgegroeid en dat ik me altijd er heel erg fijn voel. En dat ik hoop dat dat fijne, vrije gevoel altijd mijn hele leven bij me blijft. Ook al blijf ik misschien niet altijd in Zeeland wonen. Maar eigenlijk is het door een soort van dankbaarheid van deze regio. Je maakt ons helemaal blij. Maar nou even een vraag. Wat zijn je vervolgstappen? Weet je dat al? Binnenkort komt mijn debuutsingle uit. Dat kan ik wel eens stiekem verklappen. Er komen nog heel veel toffe optredens aan. Dus als je op de hoogte wil blijven, volg me op Instagram of op Facebook. Want er komen echt hele toffe dingen aan. Nou, ik wens je veel succes in het vervolg. En bedankt voor dit hele leuke interview. Ja, dankjewel. Geniet nog van vandaag in je prachtige avond. Oké, dankjewel. Ga je mee zo?
heet Merel en ik vind het gewoon leuk hoe gezellig het hier is en al die mensen die hierbij komen bij elkaar. Ik heet Sophie en ik vind het hartstikke leuk, want dit is echt van ons dorp. Ik sta hier bij twee lieftallige dames, midden in de center of the world, op het middenterrein van Weitje Rock 2023. De dames gaan zich even aan jullie voorstellen en ook ja, wat ze hier eigenlijk van plan zijn allemaal te ondervinden. Met wie heb ik het genoegen? Ik ben Valerie, ik kom uit IJsendijk en ja, ik kom hier gewoon voor de gezelligheid en vanavond de rondé, dus ik heb er zin in. Ja, ik zie het, ja. Mooi. En jij? Ik ben Jackie, ik kom ook uit IJsendijken. Ik kom eigenlijk voornamelijk voor de gezelligheid en de mensen om me heen die ook allemaal uit IJsendijken komen. En lekker eten, lekker drinken. Eten, lekker biertje, lekker drinken. En dan de laatste vraag, hoeveelste keer is het? Hoeveelste? Weet ik niet. Ik weet al, nee. Nee, zeker. Zeker niet de laatste. Ah, kijk. Zullen we dan even ons handje omhoog doen voor de organisatie? Dan gaat je. Hey. Met de barbecue. Ik ben Iris en ik kom uit Terneuzen. Ah, zeg je voor de eerste keer hier? Tweede keer. En wat trekt jou hier zo in Weitje Rock? Nou, niet alleen maar de goede muziek natuurlijk, maar ook juist die sfeer. Dat je gewoon, je kan dicht bij het podium komen en het is echt wel gewoon heel erg gemoedelijk. Ja, alles is benaderbaar, hè? Ja, precies. Ja, zo kwam net iemand naast me zitten en die bood mij een poffertje aan. En dat was je moeder, hè? Ja, dat was mijn moeder, ja. Die doet dat soort dingen. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via. Che mi sente. Partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sente di morire. Ja, er staat hier helemaal iemand met een touw. En ik heb mijn koeienpak aan. Ik dacht eerst, die zal mij vangen. Maar de bedoeling is heel iets anders, hè? Met wie heb ik het genoegen? Hallo, wij zijn We're Called Ed, helemaal uit België. En wat zijn jullie plannen? Wij zijn van plan om heel het terrein hier te animeren met leuke spelletjes. Geweldig. Ja, Een oude garde. Ja. En dat blijft leuk. blijft leuk, hè? Ja, zeker. Oké. Ja. Nou, we gaan ervan genieten. Ja, ik ook. Jullie doen geweldig werk als security. Dank u wel, Ja, we doen nou, ons best. Ik heb alleen maar een brillenkoker bij. Die wil ik even laten zien. Kijk. Zit er ook wat in? Ja, een bril. Geweldig, hè? Ja, Oké, doe zo voort. En met dit weer, Ah, geweldig, hè? dat is af en aan. Een beetje regen, een beetje zonneschijn. Komt helemaal goed.
Volgend jaar zijn we hier weer. Het was prachtig. Het weer was enorm goed. En we hebben echt genoten. Nou, tot de volgende keer.